Hugo, Ja? komt dat even goed uit? Want dan is dit jouw kraam. Ja. Wat heb je in de aanbieding, Hugo? Ik heb 3 bessen, Zero en nog. Ik weet niet wat dit is. Dat weet ik gewoon niet. Oh, dat weet je niet. Nee. Dat is een verrassing. Ja. Oké. En dit is appel, of wat dat is. Dat weet ik ook niet. En wie maakt dat allemaal, Hugo? Mijn moeder. Hallo. Hallo. Wat leuk dat jullie even komen. Nou, weten jullie wie we zijn? Ik heb het wel eens gezien. Ja. Oké. Ik wel even. Oh, Ik heb misschien 1 keer gezien. Ik weet het Ik heb die 0 keer gezien. heb je ons een keer gezien? Nee, 0 keer. 0 keer, oké. Nou, dan kunnen we het aantal keren van het hele gezin op de vingers van 1 hand tellen. Ik kan al tot 100 tellen. Nee, geloof ik niet. Nou, dat heb ik op school geleerd. Oké. En welke groep zit je? In groep 2 en dan moet ik gewoon in groep 2 al leren tot 100 tellen. Hugo brengt wel leven in de brouwerij, hè? Ja, Ja. ja, daar hoeven we niet bang voor te zijn. Nee. Nee. Wat wonen jullie hier leuk? Dank u. Ja. Wat Nou, vinden zeg wij? maar gewoon je hoor. Dank je. Dank je. Ja. Ja. Ik zag jou net enorm Ja. heftig bezig. Ja. Was je aan het doen? Grindstorten. Ja. Langs het nieuwe pad. Precies. Ja. We gaan denk ik vandaag alweer zand strooien. We gaan zand strooien. We gaan zand tussen de stenen vegen. We gaan ons pad verder afmaken. Dat bedoel ik. Ja. Ja, want wat hebben we vanochtend gedaan? Hug? Stenen weer gehaald. Ja. Heb je een beetje meegeholpen ook? Ja. Ja? Want jij bent natuurlijk hartstikke sterk al, hè? Sterker dan je zusje? Ja. Ja. Ik kan Floor zelfs optillen. Hoe heet ze? Floor. Floor. Ik kan Floor al gelijk optillen. Daar komt Floor aan. Hallo Floor. Robert en En weg is Floor. Floor is gewoon een beetje spannend. Ja, hè? En wat een leuke brievenbus. Nou, toch goed aangepakt, hè? De brievenbus is eigenlijk een beetje in het teken dat hier zal ik het zeggen, een beetje een boerenaanpak. Ik denk het wel. Ja? Ja. Ja, we wonen hier nu bijna 3 jaar. Maar we zijn wel flink aan het aanpakken hier. Aan het aanpakken. Ja, Zijn dat allemaal projectjes dan? duizenden. Voor de komende 20 jaar. Ja. En was dit ook jullie droom? Ja. Landelijk wonen? Ja. Boerderij? Ja. Ja, nou in ieder geval waar we veel projectjes konden hebben. Want jullie zijn van de projectjes. Ja, vooral mijn man. Die werkt gewoon fulltime en dan s'avonds gaat hij nog om 7:15, dan begint hij onrustig te worden. En dan moet er wat gedaan worden. En dan gaat hij tot 10:30 klussen. De meeste mensen die gaan dan op de bank zitten. Nee, hij niet. Hij niet. Nee, halverwege NOS-journaal Dan, gaat de klusspullen weer aan. nou, ik moet zeggen, de tweede helft van het NOS-journaal vind ik ook altijd minder. Ja, dat is meestal geen zaak aan hem, hè? Ja. Ja. Maar verstond ik dat nou goed? Hij heeft een fulltime baan Ja. en dan daarnaast is het 1000 projectjes. Ja, En jij hebt ook een baan? dit. Mijn leven met het gezin. Dit is haar baan. Dit, hè? Ik ondersteun hier vooral. Ja. Ik zorg dat de kinderen blijven leven, heel blijven. Nou, soms heeft ze even rust, allemaal niks niet. Want dan ben ik op school. Ja, Jij hebt nooit rust, hè? maar met de lockdown hadden we niet zoveel rust, hè? Nee? Echt Nee, nooit Alles thuis? menslief, ja. Maar het is een groot huis. Ja, Dan kunnen jullie toch allemaal jullie eigen space... ja, maar ze zijn nog net te jong. ja. Je zijn Helaas. benoemd. Maar mijn man die werkt nu hier. En wij wonen aan de achterkant. Want ja, mijn man die werkt nu ook al een jaar thuis. Wat doet je man? Die werkt bij Sabiek, Oké. Geleen. En wat dat is chemie, toch? Ja, hij zit meer in de automotive. Automotive. Yes. Oké. Design. En dan engineering. het design, Ja, engineering volgens mij. engineering. Ja.
En nou ja, veel projectjes dus hier. Ja. Maar zie ik daar, is dat een beetje het speelparadijs ook voor de kids? Ja. Bijna Ja. alles. We hebben een heel leuk blauw huisje, Huug. Ja, die is bijna al 100 jaar oud. Ja, bijna wel. Trampoline, zandbak. We hebben hangmatten in de zomer. Daarachter hebben we nog een aantal kassen nu. Maar maak jij alles zelf? Ja. Dat is ook echt een hobby van jou? Ja. Eigenlijk Ja, vind ik help wel ik leuk. soms mee. Alleen in de zomer is het wel drukker, want dan heb je de kersen en de pruimen, appels. Dus dan moet je even wat productie draaien. Ja. En, Maar die bomen stonden er gelukkig allemaal al? ja, ja. Wij zijn in 2018 zijn wij vanuit het westen hierheen gegaan, omdat Simon benaderd hadden voor deze functie. Oké. Toen hebben we 3 maanden in Maastricht gewoond, waarvan 2 maanden in zijn proeftijd was. Nou, Toen was ik zwanger van we zijn voor. ook in een blauw huis gewoond. En toen hadden we nog 1 maand de tijd om een huis te vinden, te kopen en te verhuizen. En dat is dit huis. En dit kwam zo op ons pad. We zagen het en we wisten dat het gewoon was. Hoe kwam het op jullie pad? Funda. Eerst was het hier niet. Al die stenen. Maar en was je, want toen was je, hoe oud ben je nu? Huug? 6. 6. Ja. Weet je dat nog? Want je was 3 toen je voor de eerste keer hier kwam. Weet je daar nog iets van? Nee. Eerlijk zeggen. Nee. Nee. Dat is niet erg. Veel, Toen was je pas 3. Ja. Nu ben je dubbel zo oud. 2 keer zo oud als toen. Eigenlijk 3 plus 3 is 6. Precies. En 2 plus 4 is 6. Grapje. Ja, dat klopt. Nee, het is een klopt. grapje. Dat Het klopt is gewoon gewoon. waar. Dat Ja, wij noemen het een beetje ons eigen ik-vertrekverhaal. Oh, Ja, want we hebben in dit jaar dus 2 keer verhuisd. Een zwangerschap en we wisten niet waar we heen zouden gaan eigenlijk. We wisten helemaal niet waar we gingen wonen. wel, En, nu wel. oh ja, en toen kwamen we in het huis en na het eerste weekend dat we erin zaten, toen bleken we ook nog een vlooienplaag in het huis te hebben. een was- vlooienplaag? Ja. Maar vlooien leven toch altijd op iets? Nee, die gaan dus, als er dus geen katten meer zijn of zo, Ja. gaan ze in slaapstand in de vloer. En als het dan weer leven in de brouwerij komt, dan worden ze geactiveerd door de trillingen in de vloer. En binnen 3 dagen. Bloody hell. En dat was ook die hittegolf van 2018. Nou, Ja, echt? ja, echt. Ja, Krabben? onze benen waren echt tot aan van Hugo van mij helemaal aangefroten. We dachten eerst dat het muggen waren. We waren gewaarschuwd voor de muggen. Nou, ik heb eens ook eens een keer last van zandvlooien gehad. Ja, In die- een tropische vakantiebestemming. Zandvlooien. Maar ja joh, dat is... Daar kun je helemaal gek van worden. Van die- ja. En dan zat je op je bank en dan zag je... Dus die waren dus in slaapstand. Ja. Toen kwamen jullie binnen. Jee, nieuw Bij huis. eerste weekend, net Ja. alles, ja. Ja, en die vlooien dachten van, oh, lekkere hapjes. Ja, dus onze benen waren de hapjes voor de vlooien. Kon je daar relatief eenvoudig weer vanaf? Van vlooien? Nou, de grap was dat je natuurlijk ook nog de rupsen en alles had. Dus alle bestrijdingsdiensten waren allemaal over de top geboekt. En we kwamen erachter op de vrijdagmiddag uiteraard. Dus mijn man die is heel assertief geweest. En die heeft iemand in Eindhoven gevonden. En gezegd van, joh, als je nu vandaag nog komt, bieden we meer op. Zodat we in ieder geval verder kunnen. En die kwam? Ja. Oké. En toen was het relatief snel gepiept? Ja, dan gaan ze spuiten en dan kun je 2 uur het huis niet in. En dan, na 3-4 weken moet je het Maar ja, nog het een was keer een doen. hittegolf, hè? Dus, Ja, wij zijn gewoon maar naar de pizzeria gegaan. Met z'n allen. Pizzeria. Ja, dit is een beetje het begin van Baaksem hier voor ons. Ja, en dan 2 maanden later kwam Floor. hoe bevalt het Ja, inmiddels? Pizzaretten. De pizzaretten. Ja, dat is weer iets anders. Ja, de hele tijd weer iets anders. Ja, Ja. de hele tijd weer iets We anders. zijn in juli hier gekomen. Hij is in november 4 geworden. Floor is in september geboren, dus wat. Maar in Ja. november gaat hij En naar ze is, naar school. en ze is Ja. nog steeds 2. Ja, hij is nu 16 geleden. Ja. Maar dan ga je opeens een kinderschool brengen en dan kom je wel in contact. Ja. Dus het is, ja, goh, wie kan nou, ja, eigenlijk is het een kasteelboerderij, hè? Ja, dat is het vroeger ook geweest. Dus deze boerderij hoorde ook, Ja, dit was allemaal één gedeelte zo. Allemaal met elkaar verbonden. Oh. Mensen gingen vroeger ook vanuit de kerk zo daarin, naar de Baronsberg, daarachter.
Voor de... Ik ken die al. Oh, dus je hebt je huiswerk inmiddels gedaan? Nou, ja, mijn man is heel informatief. Ja? Ja. Dus Simon is echt een type die daar dan ook induikt, die wil weten waar hij woont? Ja, de geschiedenis, dat is wel mooi. Zeker. Ja, er is genoeg geschiedenis hier. Dus, Maar jullie hebben wel een beetje huis en haard achtergelaten. Want Simon kon 3 jaar geleden dan hier die nieuwe baan krijgen. Ja. Is dat niet, want ja, het is niet naast de deur. Je gaat niet even, want waar in het westen zaten jullie eerst? in Delfgauw, bij Delft. Joh, Ja, jaren 30 woningje. ook 100 leuk. vierkante meter. Oh, Delft is zo mooi, Ja, hè? dat is zo mooi. Ja. Ja. In de buurt van want er is ook zo'n klein haventje, hè? Midden in, of is dat Gouda? Maakt niet Je uit. moet je even je huiswerk, ik weet het Ja, niet. ik ga beter mijn huiswerk doen. Nou, ik ben geen vlug. Nee, dat is... ja, Maar we jullie zijn toch wel een beetje ingeburgerd? Ja, Leuk. ja, eigenlijk wel. Huug? Ja. Hij is niet bang. Ik ben niet bang. Heb je vriendjes hier in de dorp? Ja, Ja? heel veel. Die komen vast en zeker graag spelen hier, of niet? Met je blauwe huis van 100 jaar. En een zandbak en een trampoline. Eigenlijk is dat zandbak nu bijna een bladerbak. Een bladerbak. Ja. Nou, mooi klusje voor jou, Huug. Hè? Ja, ik heb heel veel klusjes. Ja. Maar het is een mooi leven hier. Je hebt echt je eigen paradijsje. Hoef je niet voor naar Frankrijk te gaan. Nee. Eigen paradijsje. Ja. Dus, maar is dit... want het zou zomaar kunnen dat Simon ooit weer ergens anders een baan krijgt. Of heeft hij hier ook wortel geschoten? Ja, ik denk het wel. Ik denk Nou, dat hoe hij mooi wel is dat? blijft. Ja. En wat zeggen jullie oude vrienden in het westen hiervan? Ja, die komen hier graag kamperen. Oh ja! Ja, we hebben hier veel kampeerders dan hoor. Allemaal vrienden die er om en om hier komen. Om en om, soms komen Ja. ze dan tegelijk. Ja. Nou, en we zijn nu bezig met het maken van een bed and breakfast. Dus we hopen in de zomer een kamer te gaan verhuren hier. Nou, en hier zijn ook allemaal plannen bij het kasteel. Dus dat vult elkaar straks mooi aan. En dan hebben we hier die kraam. Ja, dat Die is gewoon wel zelfs leuk. werkt. En het mooie van het dorp is, als je een paar mensen kent, kijk, het is toch misschien het dorpsgevoel, maar iedereen die kent elkaar ook wel en je helpt elkaar ook wel. Nou, Dat vind ik wel mooi.